Watervlei. Maar we het rondebord hebben ze gekeerd naar 2. Laatste ronde zometeen hier bij de Passage. Laatste meter voorsprong voor Barry was 55 seconden op die 2 achtervolgers. William Jack Baldi, de nummer 182 namens Train Shop Roman. En Rick Versloot namens het regioteam Zuid-Nederland, het nummer 213. Het zou 1 minuut en 5 zijn, het verschil tussen de leider en de wedstrijd, die 2 achtervolgers en 1:25 naar het peloton. Twee ronden nog te doen. Verschillen naar de 2 achtervolgers lopen dus op in het nadeel van dat tweetal. 1:05 op het 3 kilometer punt en 1:25 voor het peloton. En die zien dus zometeen die 2 achtervolgers rijden. We hebben hier bij de bovenkomst op Watervlei zometeen nog 2 ronden te rijden. Vanuit het peloton is het daar Halman Matthias Petersen namens Cycling Academy. Die probeert de oversteek te maken naar de 2 achtervolgers op die eenzame leider. Wesley Barry van Jack Skilde, jonge renner. Verschil zoals eerder aangegeven 1 minuut en 5 seconden. Still one rider in the lead van Jack Skilde, jonge renner. Ashley Barry, time gap on 2 chases, 1:05. 1 minute and 5 seconds at this moment. And the time gap for the leader in the race on the bunch is 1:25. 1:25. Tempo aan de kop van het peloton gaat omhoog. Resulteert daar in een breukje in dat peloton op jacht naar de eenzame leider Ashley Barry. En daarachter de 2 achtervolgers. Hier gaan we kijken naar Barry. Ashley Barry with 2 more laps of racing to do. Encore 2. 2 ronden nog te rijden. Laatste meter voorsprong 1 minuut en 5 seconden op 2 achtervolgers. 1:05 on 2 chases. 2 ronden zijn er nog te doen voor de leider in de wedstrijd van Jack Skilde, jonge renner Ashley Barry. De Amerikaan Barry dus de eenzame leider in de wedstrijd. Hier komen de 2 achtervolgers met nog 2 ronden te rijden. De 2 chasers met 2 more laps of racing do. William Jack Baldi en Rick Versloot. En die hebben nog 2 ronden te rijden. En die gaan hier doorkomen op 1:03. 1 minuut en 3 seconden achterstand op dit moment voor de 2 achtervolgers. Vanuit het peloton de mannen die de oversteek proberen te maken. Onder andere hier met het nummer 14 is het Maxim Cherbatsky. Namens de formatie van Cannibal Bahrein Victorious. Komt hier door op 1 en 12 seconden. Deze man heeft het peloton zit op 1 minuut en 20 seconden achter de leider. 1 minute and 20 seconds behind the leader in the race. 1:20 behind for the bunch. 2 more laps of racing to do. Encore 2. 2 ronden nog. Luigini. De 42 coureurs inmiddels hier gepasseerd met nog 2 ronden te rijden.
gaan we kijken naar het volgende groepje met nog 2 ronden te doen voor deze mannen die hier naar boven klauteren op een waterslijd. 2 more left of racing tour, akkoord de tour. Maar we zitten op 2 en 5. 2 minuten en 5 seconden achterstand voor de mannen die hier passeren. 2:08. Achterstand op de leider in de wedstrijd. Gap to 08. With 2 more laps of racing to do. Oké. Thomas Panker kwam hier voorbij op een 3 minuten achterstand van de leider in de wedstrijd. Dat betekent dat de mannen die nu hier nog naar boven komen, gaan we uit de wedstrijd halen. Is de achterstand ver opgelopen, gaan we deze mannen hier halt houden. Einde van deze derde etappe. Gezien de achterstand op dit moment op de leider in de wedstrijd met nog maar 2 ronden te rijden, is het de eindwedstrijd voor de mannen die hier nu naar boven klauteren. De 2 achtervolgers zijn inmiddels bijgehaald door het peloton. Nieuwe situatie in de wedstrijd dus. 1 koploper daarachter het peloton. New situation in the race at this moment. The two chasers are pulled back by the bunch. We have 1 rider in the lead and then the peloton. Een minuut en 20 seconden zou de voorsprong zijn voor Ashley Perry, de Amerikaan van Jetskill, de jonge renner in de ultieme finale. Met nog minder dan 2 ronden te rijden. Deze mannen zitten op de grote achterstand. Dat betekent dat we hier uit de wedstrijd gaan halen. Dat de bezemmaker kan gaan oprijden. Want we hebben nog minder dan 2 ronden te doen voor deze jongeman. Einde wedstrijd. End of this third and final stage. Dat betekent eveneens van Modi Klein, einde wedstrijd daarna voor de man van het Gouden Park Hotel.